Jong, dit is Bien van Tonsje 11 september. Aan tafel Hans Noordenbos en Ierlien kreeg hij de nier van zijn mem en nu zal hij de Kilimanjaro beklimmen. Verder nog ons twarmens groottalent Paul van Dijk, de auteur van dit boek dat alle band vergees krijgen kennen. En Ghaula Shahade, zij vertelt hoe de cremage van de vroodverneemde spiritueel leider de Lama van Hantem. Ja, Ghaula, ik kan me vaststellen dat het een hele indrukwekkende dag was. Hè? Absoluut. Het was heel inspirerend, droevig, maar tegelijk ook wel weer heel blij. Ja, nou, we praten er aan zijn vierde roer. En dan hebben we zelfs ook weer omtekend van het Iepen lofspul in Pijen. De Kilimanjaro beklimmen, dat is voor een zoemeesk al een hele opjefte. Hans Noordenbos had nog maar een Ierlien een nije nier gekregen, maar zal nou al de hoogste berg van Afrika beklimmen. Hij dacht mooi, een expeditie Kilimanjaro. Hans, welkom. Ja, ik kreeg een nije nier en hij was benaderen om de Kilimanjaro te beklimmen. Ja. Hier is net een wat lietsere berg u kiezen. Nou ja, het is topprestatie na transplantatie. Ja, dan mag ik wel een topprestatie leveren natuurlijk. Vanzelfs. Maar wat was die eerste reactie? Nou ja, Doet ze daar benaderen? ze bellen me, ik wie ontwerk en dan denk je van, worst ik Kilimanjaro maar beklimmen? Ja, heel graag. Alleen ja, dan denk je nog helemaal net bij hoe zullen we dit eens even praktisch invullen. Maar, ja, want wist je eigenlijk wel hoe hoog de Kilimanjaro eigenlijk is? Nee, volgens mij 5860 meter. Zo, dat heeft het opzocht. Nou, Lang leven Wikipedia. Ik ga hem inmiddels al verschillende keren voorbij komen jongen op beeldmateriaal en het zit er al vaak bij. Ja, want we hadden beelden van. Oh, dit zit Jim dus te wachten, want die expeditie, wat hoort het nou correct in? Het is een initiatief van de UMCG Grains, hè? Ja, het UMCG die wil graag een laten van, als je een donoronderdeling krijgt, dan kun je heel mooi, dan is er weer naar leven, zeg maar. En dan kun je gewoon weer alles van wat je won. En het is ook onderzoek om te zien van hoe presteren mensen tijdens drege zaken. En nou ja, dit is natuurlijk wel zeer uitdagend. En dan wordt je zien hoe reageren de mensen erop. Ja, maar hoeveel mensen zullen er krijgt er mij van? Nou, er zijn 12 mensen die getransplanteerd binnen. En dat is dan van elke transplantatie een man en een vrouw. Ik ben dan degene die een nier kregen had. Van elke transplantatie een man en een vrouw? Ja. Het is een soort ark van Noach. Nou, zo zoest het je kennen, ja. Ja. En dan zijn er niertransplantatie, lever, beenmerg, darm, hart, dubbele longtransplantatie. Over heel breed. En dat ben ik alle mensen in verschillende leeftijden. Ik geloof de jongste is 24 en de oudste is 54 die mij jet. Ja, maar dan heeft dus een nije nier gekregen van die mem. Heeft ik lang op wachtje matten. Ja. Maar is het net hoe griezelijke zwier? Voordat je de nier kreeg bedoelt? Nee, maar dat je nou dus die Kilimanjaro. Ik bedoel, dat is net samen wat. Nee, nou ik ben in Oensjerk bij het judogebouw FMT ben ik heel sterk aan het trainen. En bij team met fysiotherapie, daar ben ik 2 keer in de week. Ik ben 2 keer in de week te zwemmen. Puur om conditie heel goed op peil te houden. En dat je lichaam... trainen. Ja, zeker. Ja, absoluut. En wat ik nog jette, want die mem zal ik mooi. Ja, mijn mem gaat ook mee. Die had de nieren om me jong. In Jochen kwamen ze erachter dat ik rond een nieren hier. En nou, wie stabiel, maar steeds achteruit ging. Nou, mijn mem had een Jochen die rond denk ik kent van... wil ik hem wel of net een nier? Ja, nou, toen ze weer toen wie ze eruit, ze zei, dan krijg je van mij een nier. En nog niet wist er wel uit. Maar ja, dan is nog wat je het matcht. Ja, dat is, en het matcht. Het matcht, ja, die gaat fantastisch goed, zonder meer. Nou, hartstikke mooi. Een heel mooi verhaal. Op 6 oktober, dan zie je hem echt uit zetten, hè, maar de beklimming. Ja. En ik heb begrepen, alle dagen bij u op de radio zit er verslag van, hè? Ja, in muziek in bedrijf, door de week. Dan gaan we elke dag in contact dat ik de berg op ben. En dan vertel ik even van hoe het gaat, waar kom je heen is joch en wat de mensen missen die tussen zitten. Zeg maar. Ja, precies. Zullen we dat voor jou wezen, Ghaula? De beklimming van de Kilimanjaro? Ja, ik vraag, hoeveel dagen doe je daar eigenlijk over? Zondagen. We beklimmen in zondagen en dat had met name te krijgen om te wennen aan een hechte. Ja. Want je kan conditioneel wel heel sterk wezen, maar de hechteziekte dat kun je net oefenen, kun je net trainen. Nee. En dus zodat we goed wennen kunnen aan de hechten. Ja. Nou, we wensen je een heel soort succes. Naast die Worman,
Paul van Dijk, schrijver van dit boekje. Want morgen dat begint Zwalk. Dat zijn de nijnamen van de mannen van het Frieske boek. En Paul van Dijk, dat is de coming man in de Frieske schrijverswoord. Hij had er een hele grutte rol in. Paul, ik zei toch niks te vallen? Nee, het is alleen maar een compliment. Ja, Hartstikke toch? mooi. Want dat Ja. was een soort van Lucas rol. Want ook is dus de schrijver van dit boekje. Het boeken Weekendgeschenk van Ben. Ja, actieboek. Een actieboek. Ja. En dan willen we natuurlijk heel graag weten, ja, hoe klinkt dat? Zou je een stukje van lezen willen? Dobbe. Het gaat over Hendrik. En Hendrik die had de saaiste simmer van zijn hele leven. En op een dag vindt er een wondertoeter en dat kan maar toveren. Maar dat wil er eerst net helemaal lopen en dat probeert er nou uit. Oké. Het vliegtuigje is fout en dat probeert eruit. Daar gaat er, tocht Hendrik. De oren twee dienen hetzelfde en vliegen er achterom. De ene nog hudder als de oren. Hendrik draafde naar het iepensteende ruut en zeer goed de vleentuigen rondjes maken in de loft. En toen zochten ze op eigen kracht de wolken op. Wauw, zei Hendrikje hem zelfs. Ik ken toveren. Ja, prachtig. Dank je. Mooi boekje. Is het trouwens een eer dat je dit Ja. boekje schreeuwen mooist? Ja, dat is het wel. Het is een traditie al. Hè? Ik nevens mij 24 actieboeken ben er al. En het is dan, het is dan wel een eer om dan vregen te winnen. Ja, is dit dan die definitieve trobraak? Kunnen we dat stellen? Het is wel, leek het sas, het is wel. Ik denk net dat ik hier oor zitten hier, als ik het net skreun hier. Nee. Hè, dan is misschien een screwer die wat in een marge wat rommelt, maar die kennen we net. En totdat dit krijgt, denk ik wel dat mensen zeggen, oh, nou, het zal wel wat wezen. Ja, want het voelt mij op, want ik heb, als we het even terugbladeren, dan maak je alle illustraties, maak je het zelf, hè? Ja, klopt. Bist ook gewoon een hele creatieve toezenpoort of bist een controlfreak die het alles in de hoorn houden wil? Ja, van beide wel wat, denk ik. Van beide wel wat, ja? Ja, dat denk ik wel, ja. Nou, ik vind het leuk om het zelf te doen. En ik maak het graag zelf doen, want dan hek ik controle over het eindresultaat. Ja, want er zit nou ook wat tekenen, toch? Ik ga nou dadelijk los. Ja, Ja. dadelijk. Nou ja, Ja. nou, even wacht je nog. Dan heeft het ongeveer nog een minuut of 10. Is dat genoeg trouwens? Ja, het moet lukken. Ja? Hey, want waarom scroost u eigenlijk in het Friesk? Ja, voor mij is het Fries echt de taal van mijn hart. En ik denk dat het voor Friese banden gewoon heel mooi is dat ze nog boeken lezen kunnen in hun eigen taal. Ja, maar even een typisch Nederlandse vraag. Kun je er van rondkomen? Nee. Scroll in het Friesk? Nee. Daar kun je net van rondkomen. Nee. Dus dan zoest er al je dingen. Ik ken daar vrij nom, dat wel, want zo serieus neem ik het wel, om screwen te kennen. Maar ja, goed, dat moet wel nest werken. Ja. Dit is dus het boekenweekendgeschenk van Ben. Ja. Het cadeauboek van Woeksenen is kreun door Mindert Wienstra, de zeevrouw. En dat is een boek met alle jaar zelfbetochte volksverhaal. Even een fragment. Door een ploegje Gasterlanders in de zomer van 1814 in de Riesterbosch dwaande wien met het bouwen van een vredestempeltje, om daarmee te vieren dat de Franse bezetting voorbij wie, verdronk nog geen 100 meter verderop een jonge vrouw in de slotgraft van Huizinge-Ries. Johanna Rengers, kreeg 20 jaar oud, hier haarzelfs te kwadien. Het vredestempeltje zou haar geen vrede brengen. Haar grutte leefde tjenne in het Franse leger. En haar hoop hem eer waarom te zien weer met de bouw van het tempeltje omslaan in wanhoop. Paul, ik heb begrepen, uit de betrouwbare bron, dat is het elk moment ik huid worden. Ja, klopt. Welk bennenboek Ja. zou je nou voorlezen om die eigen ben? Ik ben zelf een grote fan van Paulus de Boskabouter vroeger. Paulus de Boskabouter. Ja. Is die ook in het Friesk? Nee. Nee? Dus dat Nijntje is net mij wel in het Fries Nijntje nou. hebben we wel, ja. Of in de stellingwerfs? Was zelfs. het een Fries boek witten? Ja, Fries boek. Ja, dan zoek ik zoek iets van Roald Dahl of zo. Iets van Roedaal. Fantastische meneer Vos. Ja, Op zijn zoiets. Fries. Ja. Hartstikke mooi. Azen, dan praat ik met Gaula Shahade over de cremage van de lama van Hantem. Maar eerst heel wat oors. Nog 2 dagen. En dan gaat in Pijnjem Dijk vol Dromen in première. Dat is het Ieper Lofspul. In geerwerking tussen dwarp en kunsters. Een bijzondere ervaring. Safine, plaatselijk muzikus Bob Driesen en Stefan Belderbos. Een van de betinkers van Dijk vol Dromen. Uiteindelijk is het stuk niet heel ingewikkeld wat betreft opbouw. Het mooie en wat er aan te beleven is, zijn juist heel veel verschillende onderdelen die samenkomen. Er is een koor,
het spel van de acteurs. Er zijn beelden, diaprojecties. Er is een beeld van een kunstenaar hier uit de buurt, van Michel Deel, dat meegedragen wordt en meespeelt in het Johannes Hipma uit Wommels. Een beeldend kunstenaar maakt hier allerlei beelden op de dijk. En al die beelden, muziek en het toneelspel samen, dat maakt het stuk zo bijzonder. Ik speelde bijna elke dag en ik zat in allerlei bands en orkesten. En we gingen de hele wereld over. En het begon me langzamerhand enorm tegen te staan. En ik was al 3 jaar op zoek naar een plek buiten Amsterdam om te wonen. En ik kwam nog steeds in het Holland, vooral in Noord-Holland gezocht. Ik had toen een vriendin die uit Noord-Holland kwam. En dat lukte niet. Toen ging de relatie uit. En ongeveer in dezelfde tijd zag ik een advertentie in de Groene Amsterdammer. Met daarop een huisje aangeboden in Pinjum. Te huren of te koop. Ik denk, dat is, als ik het kan huren, dan kan ik even kijken of het me bevalt. En ik ging daar naartoe, naar het huisje. Het regende, dat het goot. Maar ik vond het zo geweldig meteen. Het was meteen een plek dat ik dacht van hier moet ik wezen. En ik heb daar nooit spijt van gehad. Maar dit dorp is altijd toch, dat blijkt nu na al die jaren, altijd heel open geweest tegenover mensen van buiten. Het is hier zo'n speciale sfeer. En die heb ik ook altijd gevoeld. En kun je die inspiratie ook gebruiken in jouw werk, in jouw ambacht? Jazeker. Hoe? Ik heb toen een compositie daarvoor van vader gemaakt. Dat heette Duiven en Kraaien. Omdat die zoveel duiven en kraaien in Pinjum voorkomen, dacht ik van dat is leuk om daar een compositie over te maken. En dat heb ik van vader gegeven en die hebben dat ingestudeerd en ook gespeeld. En dat was dus compleet andere muziek dan ze gewend waren. Had Pinjum jou ook als kunstenaar rieker maken? Ja, want mijn gevoel is rijker geworden. Er zijn andere invloeden dan in de stad. In de stad heb je eigenlijk invloeden van je eigen collega's, van muziek. En dat is ook heel belangrijk natuurlijk, van andere soorten muziek. Maar ik vind het belangrijker om bij mezelf te raden te gaan. En dat komt hier, op deze plek, veel meer tot zijn recht. Ja, het Iepen Losspul van Pinjum. In Tosken is Paul van Dijk drok ondertekenen. Slag het, Paul? Ja, ik zal opzitten. Ja, maar voor de eind van de uitzending Ja. moet het clear wezen, Ja. hè? Nou, zet hem op. Het wie de meest bijzondere inwoner van Hantem, Lama Gawang. Een veronsteend spiritueel leider binnen het boeddhisme. Oude sneun verstoor hij op 86-jarige leeftijd. En Joert wie de crematie in Gautam. En daar wie stond bij? Ja, Hè? klopt. Want je doet hier de leading bij de crematie. Ik? Toch? Ja, Nee, toch? ja, ik heb inderdaad, ik was ceremoniemeester. Ja, dat kan ik wel zeggen. Ja. Ja, en wat is voor jou, of voor die het persoonlijke verlies van de lama? Ja, voor mij persoonlijk eigenlijk is het echt verlies van een vader, kan je wel zeggen. Zo viel het? Ja, Ja? absoluut. Ja. En het is een meester, het is een rolmodel voor mij geweest van iemand die echt belichaamt wat het ontwikkelen van goedheid eigenlijk is. Ja, En wat is dat dan? ja dat is dat je anderen voorop stelt, boven je eigen belang. Ja, dat belichaamde hij. Hij probeerde altijd te kijken naar manieren waarop hij anderen gelukkig kon maken. En ook, hij benadrukte altijd hoe belangrijk religie daarin een rol ook speelt. Hè? Want eigenlijk alle religies zeggen hetzelfde. Hè? Van de goedheid moet je ontwikkelen en je moet goed zijn voor anderen. En hij benadrukte ook altijd van je moet de religie volgen die je van huis uit meekrijgt. Dus daarin zag je ook dat hij ook in de gemeenschap eigenlijk binnen Hantem en binnen Friesland heel erg geliefd was. Ja, want hij is een veronsteend spiritueel leider. Toch kan je me vaststellen dat er een heel soort mensen eigenlijk amper wat van hem oorwitten. Hoe kwam hij eigenlijk in Hantem te lonen? Nou, hij heeft eigenlijk... hij was gevlucht uit Tibet hè, in begin jaren 60. En hij kwam aan in India en toen heeft hij 9 jaar in een grot gemediteerd. En op een gegeven moment moest hij van zijn leraar toch iets gaan bijdragen aan de wereld. Moest hij zijn ervaring gaan delen met de wereld. En zo heeft zijn leraar hem naar Nederland gezonden.
Maar waarom dan kreeg naar Nederland? Nou, omdat er in Nederland eigenlijk in de eind jaren 70 een groeiende belangstelling was voor boeddhisme. Maar mensen hadden niet echt een idee van wat boeddhisme inhield. Ze hadden behoefte aan begeleiding en aan een leraar die werkelijk kon vertellen hoe ze dat moeten beoefenen. Wat Vooral in meditatie Hantem, denk is. ik. Nou, in die tijd... Want de vraag is, hoe ja. komt hij dan kreeg in Hantem te lonen? Ja, nou dat was inderdaad een samenloop van omstandigheden waarbij een deel van de studenten die destijds een verzoek hebben gedaan om een leraar, inderdaad ook in Hantem woonden. Ja. Ja. Oude Sneun is hij verstoorn en joert wie de crematie en dat begon al iedere betiert. Deze moet mee, Piet. Lama, who's going with this bus? First, you go. There's no I'm the driver. Ja, ik ken, en ik denk een heel soort mensen kennen wel de Dalai Lama. Maar Ja. hoe heeg stie hij nou steeds maar in de rangorde binnen het boeddhisme? Nou, binnen het boeddhisme heb je eigenlijk 4 hoofdstromingen, of 4 scholen kunnen we zeggen. En de Dalai Lama is hoofd van 1 van die scholen. Maar hij is altijd meer bekend omdat hij ook koning van Tibet is in ballingschap. Hij is dus koning van Tibet, hij heeft een politieke rol. Maar binnen dus die 4 stromingen hebben wij dus ook een eigen stroming, die heet Karmapa. Is het hoofd van onze stroming en daaronder heeft hij vele leerlingen en waaronder dus Lama Gawang Rinpoche. Ja. Ja. Maar hij werd dus gecremeerd nou in Gautam. En Ja. dat vernuurt mij dan een beetje. Want ja, dat verwacht je eigenlijk net bij het boeddhisme. Nee. Ik denk, hij wil misschien wel weer waarom naar Tibet. Ja, nou het is ook een primeur, moet ik zeggen, in het Westen. Normaliter worden lama's of meesters van dit kaliber worden dan overgevlogen naar India om daar de traditionele ceremonie te kunnen doen. Maar dat woe hij net. Nee, hij voelde zich niet verbonden meer eigenlijk met India en Tibet. Hij wilde beslist ook in Nederland sterven. Hij voelde zich in Hantem ook gewoon thuis. En wij vroegen hem meerdere malen van, moeten wij niet, wilt u niet in India sterven? Of, zodat wij alles volgens de traditie kunnen doen. Maar daar gaf hij geen antwoord op. Hij wilde gewoon hier blijven. Dat was zijn leven. En wij hebben geprobeerd om binnen de Nederlandse context alles toch volgens de traditie te doen. En dat is echt een primeur. Ja. Maar wat mij echt opvoert, dat zeg ik in het filmpje, dat wie die kist. Een oranje kist. Ja. Dit we nog even zien, jongens. Daar hebben we beelden van. Waarom is dat in een gewone... Dat komt Kist, eigenlijk. zeg maar. Ja, dat komt omdat hij zittend is gestorven. Hij is in meditatiehouding gestorven. En dat is bijzonder eigenlijk voor meesters die hun hele leven hebben gemediteerd en die bepaalde staten van geest hebben bereikt. En dus gaan ze eigenlijk op het moment van sterven gaan ze rechtop zitten, ondanks dat hij ook heel erg ziek was en nauwelijks kon lopen, gaat hij dan rechtop zitten. En dan gaat hij in een meditatie die hem leidt naar de dood. Maar zelfs nadat de dood was verklaard door een huisarts, was hij eigenlijk nog in meditatie. En op zijn hart kon je een kleine, ja, dat klinkt heel gek, maar er was een stukje warmte te voelen. En dat komt eigenlijk door de diepe meditatie waarin hij dus verblijft. En dat verbleef hij 3 dagen. En daarna is hij verstoorn. Daarna giet het die. Nou, hij was al dood. Oh.
Ja, hij was al dood. Ja? En dan, het dus wordt nog wel wat hij gaat die zweverig voor mij. Het wordt nog wel wat zweverig. Dat begrijp ik, Oké. dat begrijp ik. Maar het is eigenlijk een fenomeen wat in de Himalaya's wel vaker voorkomt bij gerealiseerde meesters. Maar het is natuurlijk heel bijzonder dat we dat nu op de Friese klei ook meemaken. Ja, dat zeker. Ik hier er nooit. Doe wel, Hans. Nee, ik zit er ook met verbazing naar te jaren. Dat de warmte er even een moment Ja, de inbloot. rest van het Echt, lichaam is dan koud. Ja. En in het hart voel je dan op het hart voel je dan echt een specifieke warmte. En dat ging over na 3 dagen. En vervolgens hebben we echt alles volgens de traditie gedaan. We hebben ook volgens Tibetaanse astrologie een dag uitgekozen waarop de crematie plaats mocht vinden. We hebben dus leraren lama's, wat in de beelden ook te zien waren, die de instrumenten gebruikten, zo ook uitgenodigd om de ceremonie te leiden. Want we hebben natuurlijk geen flauw benul. Nee. En we hebben dus eigenlijk alles volgens de traditie gedaan, maar toch in een crematorium in Gautam. Ja. Ik had nog één prangende vraag. Hoe komt het met de opvolging? Nou, dat is inderdaad iets om nu terug te gaan naar de Karmapa die hem heeft gezonden. Van wij zijn op zoek naar een nieuwe leraar. Eigenlijk precies hetzelfde verhaal als destijds toen hij ook naar Nederland was gekomen. Oké. Ja. Goh, indrukwekkend. Hoe zit het met de tekening? Want we binden er haast. Ik zet er 2014 heen bij. 2014. Klaar. Dit hem Sjen, voor de camera. Dat is die camera. Pak die moment. Dat is Hendrik Boeter in Bient. 2014. Heren, dames, die gedanken van je komst, van je verhaal. Ons vier. We maken zelfs, morgen dan ben we er weer. Dan maar de allereerste Bient Sport. Met onder andere Cambuur-trainer Henk de Jong en Gert-Jan Verbeek. Waar weet Anton hoe direct nog een hele gezellige jongen. Dag.